Is de officiële handeling de Boris in beweging, de officiële bouwstart van het kazernekwartier. Het is al bijna 20 jaar geleden dat de gemeente Venlo het kazerneterrein aankocht. En in die tijd zijn er heel veel plannen de revue gepasseerd. Laten we eens even kijken naar een kort overzicht. De Romeinen hadden op deze doorwaadbare plaats al versterkingen. De Spanjaarden maakten het begin 17e eeuw tot een bolwerk en de Fransen begin 19e eeuw bouwden een stenen fort. Het werd daarna een kazerne tot begin deze eeuw. In 2006 kocht de gemeente Venlo het terrein. Er zou een winkel- en vrije tijdscentrum komen, maar dat plan ging weer snel van tafel. En dan komen er grote plannen voor een nieuw stadion voor VVV, met daaromheen een multifunctioneel centrum, een casino, maar ook dat gaat niet door. In 2014 komen investeerders met een nieuw plan. Een leisure dome met hippiemarkten. En om publiek te trekken moet een kabelbaan over de Maas verbinding maken met het centrum van Venlo. Maar daar is geen draagvlak voor. En dan sneuvelt ook dit plan en zijn we in 2017 weer bij af. In 2018 worden de plannen gepresenteerd voor een nieuwe woonwijk met voorzieningen, het kazernekwartier. Een nieuwe wijk met woningen voor studenten, huurwoningen en koopwoningen. Het gaat om fase 1 en dat belooft natuurlijk een fase 2. Die zijn we nu aan het ontwerpen. Fase 2 ligt eigenlijk als een bananenschil om fase 1 heen. Waarbij ook nog meer richting de Maas gebouwd gaat worden. En heel belangrijk, er moet een voetgangers- en fietsersbrug komen die de nieuwe wijk direct verbindt met de Maasboulevard aan de overkant. In 26 gaat daar een besluit over genomen worden. Wat dat allemaal gaat kosten en of het technisch mogelijk is. En dan zullen we een definitief besluit gaan nemen.